Van daartoe dan ook het woord uiteraard namens de SP. Dank u wel, voorzitter. En ook van mij dank aan de rapporteurs en hun ondersteuning. Goed werk. Dit is een belangrijke wet. En een beetje historisch is het wel te noemen. Zelfs de heer Van der Staaij die had nog nooit zo'n veelomvattend wetsvoorstel over zedenwetgeving behandeld. Nou, dat wil wel wat zeggen. We gaan vandaag dus een hele categorie aan ernstige misdrijven opnieuw indelen en omschrijven. En niet alleen dat, het werpt ook fundamenteel een andere blik op seksuele misdrijven. Meer nadruk op het beschermen van het slachtoffer. Meer verantwoordelijkheid bij degene die het seksueel contact initieert. Dat is goed. Dit is nodig. En het wordt ook van ons gevraagd dat we dit doen, het verdrag van Istanbul. Het is al genoemd. De minister schrijft dat de grenzen zijn opgeschoven van wat binnen onze samenleving als acceptabel en toelaatbaar seksueel gedrag wordt beschouwd. Citaat van de minister. Uit de maatschappelijke discussie over seksueel geweld komt bijvoorbeeld duidelijk naar voren dat de sociale norm is dat seksueel contact vrijwillig en gelijkwaardig behoort te zijn en dient te berusten op wederzijds goedvinden. Einde citaat. Dat is natuurlijk ontzettend waar, geen spel tussen te krijgen. Maar wat ik me afvroeg, is dat nou eigenlijk niet al jaren de norm? Is hier nou echt iets in verschoven? Dat er sprake moet zijn van vrijwilligheid en gelijkwaardigheid en wederzijds goedvinden. Ik zou zeggen dat we te maken hadden met wetgeving die niet meer helemaal bleek te passen bij deze norm, die op zichzelf volgens mij dus de afgelopen jaren niet verschoven is. Maar ik ben benieuwd hoe de minister dit ziet. Hoe dan ook, de kern is dat we overgaan van een dwangmodel naar het consentmodel, waarbij het ontbreken van de wil centraal staat. De bewijslast dat er sprake is van dwang is dan verleden tijd en dat is hartstikke goed. Want bijvoorbeeld bij de menselijke reactie van bevriezing, dan kon je akelige discussies krijgen. Was er wel sprake van dwang, et cetera. Meer verantwoordelijkheid bij degene die een nee niet respecteert. Dat is goed. En een belangrijk resultaat uit de evaluatie in Zweden, waar ze hier al toe zijn overgegaan, was dat slachtoffers minder snel de schuld voor hen wat hen was overkomen bij zichzelf neerlegden. En een sterker gevoel hebben op rechtsherstel door aangifte te doen. En dat is bijzonder positief. Maar het roept ook vragen op en die moeten gesteld worden vandaag. Want is nu in alle gevallen duidelijk wat strafwaardig gedrag is en wat niet? Ook de rapporteurs hebben daar wat over gezegd. Hoe ver strekt nou de onderzoeksplicht van degene die het seksueel contact initieert? Jazeker moet die dader zich afvragen of de ander nog oké is en verder wil. Absoluut. Maar het valt denk ik niet te ontkennen dat er een grijs gebied is. Zeker omdat de opzet en schuldvarianten strafbaar worden gesteld. Het is al gezegd, de opzetdader weet dat de wil om seksuele handelingen te verrichten bij de ander ontbreekt. En de schulddader had dat moeten weten. Maar de Raad van State heeft de vraag opgeworpen of die schuldvarianten wel nodig zijn. En of je niet door de ondergrens van strafwaardig gedrag zakt als opzet niet kan worden bewezen. Maken we dan niet strafwaardig wat niet strafwaardig is? En ook de Nederlandse Orde van Advocaten die heeft bezwaren, omdat de huidige formulering niet betekent dat een voorwaarde voor strafbaarheid is dat het ontbreken van de wil tot seksuele handelingen kenbaar is op de een of andere manier. Dat is dus geen voorwaarde, het hoeft niet kenbaar te zijn. Een voorbeeldsituatie die duidt op schuld, die genoemd wordt, is een onzekere, weifelende of wisselende houding bij aanvang van of tijdens de seksuele handelingen. Ik begrijp dat, maar is dat nou duidelijk genoeg om tot een veroordeling van bijvoorbeeld verkrachting te kunnen komen? En ik zet het nu even scherp neer, maar dat is wel waar het over gaat natuurlijk. En dat is een hele zware veroordeling maatschappelijk gezien als het gaat om verkrachting, terwijl het om zeer uiteenlopende situaties kan gaan. Variërend van het met geweld afdwingen van geslachtsgemeenschap tot het maken van een verkeerde inschatting bij het aangaan van seksueel contact. Kan de minister hier toch nog eens uitgebreid op reageren? Ik realiseer me, ik ben niet de enige die de vraag stelt vanavond, maar toch. Doen wij hiermee nou het juiste en leidt het niet tot onrechtvaardige uitkomsten? Hoe wordt dit nou in de gaten gehouden, hoe dit in de rechtspraktijk vorm krijgt? Ik heb ook nog een vraag over artikel 244 van het wetboek van strafrecht. Daarin staat welke omstandigheden in ieder geval leiden tot het ontbreken van de wil, bijvoorbeeld als er sprake is van verminderd bewustzijn of als er sprake is van een verstandelijk handicap. En ik begrijp dat, dat zijn omstandigheden waarbij dat in ieder geval sprake van is. Maar toch de vraag aan de minister ook in dit debat van vanavond, waarin we parlementaire geschiedenis aan het schrijven zijn. Hoe moet dit nou gelezen worden? Waarvoor dient nou deze in ieder geval bepaling en hoe breed of ruim moet dit in de praktijk worden uitgelegd? In ieder geval betekent dat volgens mij niet dat als er sprake is van niet opgesomde omstandigheden, dat er dan geen sprake kan zijn van het ontbreken van de wil. Dus ik zou graag toelichting van de minister willen op dat wetsartikel en hoe we dat precies moeten lezen.
Over de hoge spannen verwachtingen zijn volgens mij al veel vragen gesteld, ook over de strafmaxima. Ik moet ook toch iets zeggen over de uitvoering. Als we het hier met elkaar belangrijk vinden om de wetten aan te scherpen, en dat vinden we, dan kun je meer aangiftes verwachten. Meer zaken, meer onzekere zaken, misschien ook wel een grotere druk op de uitvoering. Terwijl we weten hoe zwaar het al is bij de zedenpolitie, het Openbaar Ministerie en de rechtspraak. En belangrijker dan een wet die op papier deugt voor ons gevoel, vind ik nog wel dat een slachtoffer ook echt ergens terecht kan. Snel en goed geholpen wordt. En zaken niet op een stapel belanden met ellendig lange wachttijd, zoals nu al te vaak toch wel het geval is. En ook hier zijn de resultaten uit Zweden weer van belang. De politie benadrukte dat zaken ingewikkelder waren en zij meer tijd nodig hadden. Strafrechtadvocaten vonden dat er sprake was van een afname van de rechtszekerheid. Graag omtrent de zorg van de grotere druk op de uitvoering een uitgebreide reactie van de minister. En ik ondersteun van harte de vragen die onder andere mevrouw Helder stelde ook over de politiecapaciteit op dit punt. Nog twee concrete punten. Het verbod op straatintimidatie. Het bestrijden van de opdringerige seksuele benadering in het openbaar waarvan een intimiderend effect uitgaat. En ik vind dat in de kern hartstikke goed. De publieke ruimte is van ons allemaal. En het is echt van de zotte dat met name vrouwen niet door een park durven lopen of over straat uit angst om nageroepen te worden, gesist of gefloten. En dat deze wet daarin iets probeert te doen, hartstikke veel steun voor het uitgangspunt. Want die publieke ruimte die is van ons allemaal en intimidatie moet stoppen. Maar gaat dit wetsvoorstel dat ook wel echt doen in de praktijk? Hoe zit het hier nou met de handhaafbaarheid en de bewijsproblematiek? En kweken we hiermee toch ook niet te hoge spannen verwachtingen? Dus ik nodig de minister uit om daar wat over te zeggen. Wat deze wet nou concreet gaat betekenen en gaat bijdragen aan een veilige publieke ruimte. Tot slot, het verbod op kinderseksponnen. Ik vind dat een ongemakkelijk onderwerp om vragen over te stellen, maar ik ga dat toch doen. Want natuurlijk vindt iedereen een kinderseksponnen misselijkmakend, walgelijk, weerzinwekkend. En een verbod lijkt dan al snel een logische stap. Maar wat ik probeer te doen is niet deze norm dat het misselijkmakend en walgelijk et cetera is doorslaggevend te laten zijn, maar te kijken naar het effect. Wat gebeurt er nou als je dat verbiedt? Leidt nou een verbod op een pop tot minder misbruik, omdat een pop aanzet tot echt misbruik van kinderen? Of leidt een verbod op sekspoppen mogelijk tot meer misbruik, omdat de verminderde verkrijgbaarheid van iets wat we walgelijk vinden mogelijk nog enigszins afleidt van misbruik van echte kinderen? Ik vind het nogmaals een moeilijke vraag om te stellen, maar ik vind het wel een wezenlijke vraag die wat mij betreft wel gesteld moet worden aan de minister. En het verbod is geschrapt bij tweede noten van wijziging, dat heb ik gezien. Maar de minister komt met een nieuwe wet, met een verbod. En dan wil ik eigenlijk wel dat vaststaat wat het effect is van waar wij toe gaan besluiten. Dus om die reden stel ik hier die vraag. Dank u wel en dank ook voor die verduidelijking. Dan heeft u een interruptie van de heer Van der Staaij namens de SGP. Ja, voorzitter. Ik heb nog even een vraag naar aanleiding van wat de heer...